mensen, welkom terug bij deze gloednieuwe aflevering van Hogwarts Legacy. In de vorige aflevering zijn we samen met Sebastian naar de Undercroft gegaan die hij ons had laten zien. En hebben een nieuwe spreuk genaamd geleerd. En we zijn samen met professor Weasley nog naar de Room of Requirement gegaan, waar ik nu momenteel in sta. We hebben in de vorige aflevering een heel stuk kamer erbij gekregen. En ik had beloofd om dat te laten zien in de volgende aflevering hoe ik het helemaal had aangepast. Dus dat gaan we maar doen. Hier heb ik het eerste deel van de Room of Requirement. En ik vind hem al hier wel mooi worden hoor. Mooi diep. Ja, we lekker aan bezemen. En hier ga ik naar de tweede helft van de kamer. En hier heb ik het ook al mooi gemaakt. Hier heb je de Potion Station. Dus een soort van toverdrankjesplek. Ik denk dat professor Sharpie heel blij mee gaat zijn. En hier kunnen we allemaal soorten potions maken. Hier maken we Wiggle potion. En ja, ik kan nog heel wat andere potions maken. En hier heb ik mijn plantengedeelte, waar professor Garlic heel erg blij mee gaat zijn. Hier heb ik al mijn planten, maar die zijn nog niet volgroeid. Die duren nog even 3 minuten en 30 seconden. Met mijn Feminist Tentacula. Kijk wat voor beest het is. Die is al wel volgroeid, dus die pluk ik. En dan krijgt het automatisch water. Deze pak ik. En hier heb ik mijn Moonstone. Ja, werkplaats. Hier krijg ik allemaal gratis Moonstone. En hier gaat professor Weasley waarschijnlijk wel heel blij mee zijn. Maar dat hebben we nu gedaan. En nu had ik van, wat ik er nog niet eens achter gekomen. Maar in de vorige aflevering had ik nog een brief gekregen van professor Vic. Kijk, professor Vic. Hier heb ik de kaart. Come and see me as soon as you can. I've returned from the rather unprotected ship to the ministry, hoping your time has been more frightful than mine. Professor Vic. Nou, heel fijn. Dus we moeten hem nu gaan opzoeken. En als je dan een beetje aan mijn stem kan horen, ik ben een klein beetje verkouden, maar dat stopte mij niet om nog steeds video's te maken. Dus dan gaan we nu maar uit de Room of Requirement en gaan maar professor Vic ontmoeten, want hij wou ons nog zien. En hier zijn we bij de klas van professor Vic. En ik hoop dat hij iets goeds heeft. En ik hoop dat hij het boek nog steeds heeft. I was hoping to see you. You're back. Finally. Yeah. Minister Spavin talks more than he listens. Ranted on and on about rogue dragons. Wouldn't listen to a word about goblins. Speaking of which... Listen, Professor. So much happened while you were away. Zeker. I received a flurry of messages from Professor Black's house elf, Scrope. Scrope sent you messages? Yes, I thought it was odd too. He asked me to meet him and then told me to take the toast. Why would you want to take toast? To a cave under the lake. And that's where I found Richard Jekyll's ghost. Who on earth is Richard Jack? He was a student here long ago. Anyway, he told me about a secret cavern. I went there and right next to Jekyll's skeleton, I found the missing pages. You found the pages? I did. And because Jekyll had followed the map they contained, when I found the pages, I found the location on the map. Believe it or not, it's a room below Hogwarts. Why am I not surprised? Shall we? I was hoping you'd say that. Oh, and we'll need to bring the book. En hier zijn we. Dicht bij de map chamber. The room is called the Map Chamber, by the way, and a portrait of Percival Rackham awaits us there. Professor Rackham. I look forward to meeting him. How did this Jackdaw get the pages from the book? Evidently, Peeves stole them, and Jackdaw stole them from him. Oh, Peeves. Mag ik dan netjes? Dankjewel voor 500 bij. Nu gaan we weer door, professor Vic. Kom.
beneath us all this time. En daar moeten we waarschijnlijk het boek op plaatsen. This looks promising. Wat gebeurt er? Wat? Wat gebeurt er? Oké, dit ziet er mooi uit. A map. There's Hogsmeade. And over here, the Forbidden Forest. And of course, Hogwarts. It's magnificent. If only you were here to see this. En we hebben de ware vorm van de map chamber. We gaan nu maar weer met Hello, het Professor Rackham. praten. We've placed the book on the pedestal as you asked. And this is my mentor, Professor Fig. How do you do, Professor Fig? And you, my young friend, see now why you needed to return with the book? I do. I also see why you refer to this room as the map chamber. That you have come this far tells me that you possess extraordinary magical ability, the potential and power of which will unlock should you prove yourself worthy. The location of each of 4 trials will, in time, appear on the map. Trials that will test you and give you access to invaluable knowledge. Trials that you must complete on your own. Oh. Do you recall the pensive memory you viewed in my vault in Gringotts? Zeker. You and your friend Charles spoke of the port key and of trials you'd created for one who sees traces of ancient magic. Precisely. Charles is another of the keepers, a designation we gave ourselves centuries ago, in light of the knowledge that we have been bound to keep hidden, Al heel lang. until perhaps now. So, the passage from your ruins to Gringotts, everything in the vault, the restricted section, finding this room, none of these was a trial. They were an important part of the journey, but they were not trials themselves. The fact that you have come this far, however, bodes well. The trials were designed to ensure that the power and knowledge we have kept secret for so long does not fall into the wrong hands. They will test your abilities, both innate and learned. But of equal importance, everything you witness as you complete the trials will inform what you choose to do with all that we share. You will need patience. The trials have much to teach you. It will take time. I'm afraid we don't have the luxury of time. We Ja. have waited this long, Professor Fig. Surely a few more. Respectfully, sir, while I do not know the secret you keep, I do know that our young friend here has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. Ja. And we encountered an uncommonly powerful goblin wielding such magic as we prepared to leave your vault at Gringotts. We may Zelfs already professor be too Vorm kon late. niet tegen Ranrok. This is great news indeed. Young friend, do you trust Professor Fig? I do. Met ons Then, in the leven. light of your considerable skill and all you have already accomplished, we shall begin. You will find the location of the first trial marked on the map below you. Whilst Professor Fig may assist you in locating the trials, they may be completed only
by one with our ability. Shall we have a Dus look? professor Fig mag wel mee, maar niet mee met de trouw. Hij mag ons dus wel een I beetje know bij that tower. helpen. It's not far. You may have seen it yourself. Ik heb die toren nog niet gezien. Don't think I have. Perhaps your young friend is not as well traveled as you think. As your mentor, the least I can do is go ahead to make sure it is safe. Join me as soon as you can. Ik zie je daar. I'll find you at the tower as soon as I can. Until then, be careful and do not tell anyone where you're going. Oké. De eerste trouw is bij die toren. Maar ik weet niet waar dat is. Maar er waren nog wel heel veel sidequests die op mij stonden te wachten. Dus ik wil die eerst doen. Maar ik wil ook nog even wat talents unlocken. Want ik was weer bij leveltjes omhoog gegaan. Dus bij talents. De dark arts natuurlijk. Die is handig. Maar bij spells kan ik even gaan kijken. Oh, bij incendio krijg ik een ring van vuur. Maar zo vaak gebruik ik incendio ook weer niet. Die is wel handig. Dat met Confringo het vuur ook vaker gaat naar andere vijanden gaat. Deze met Accio is best handig. Maar met Levioso is volgens mij handiger. Dat kan ik ze even laten stoppen. Oh, dat ze de vijanden die me zien. Ja, ze zien me langer niet. Het duurt langer voordat ze me zien. En de room of requirement. Oh, ik heb nog 2 jumping cabbages. Dus nu heb ik al mijn talenten. En ik wou nog even naar mijn gear kijken, want ik had ook nog een nieuwe gear gevonden. Wacht. Hier, ik had deze cape gevonden. En dit pakje. Ik vind deze eigenlijk wel cool. En dan, het lijkt een beetje rood, alsof ik in Gryffindor zit. Maar het zit er niet. Dus ik ben een soort van undercover. It's time you learned, Glacius, the freezing spell. It is an efficient way to cool down a heated situation. But first, I will need you to complete a few tasks. Once you've done that, come and see me. Dat gaan we zeker doen. Maar eerst wou ik nog naar wat mensen die mijn hulp nodig hebben. Want dat moet ik natuurlijk ook nog doen. En hier had iemand nog onze hulp nodig. Is everything all right? Oh, hello. Thank you for asking. I'm Cressida, by the way, and I'm afraid everything's not all right. Oh. I may be in a spot of trouble with the librarian. You see, I'm fond of creating my own charms. Thought I perfected my light as a feather charm to use on my library books. My arms get so tired carrying them around all day. Dus ze heeft But haar I eigen used to confuse the spreuken Latin gemaakt. words for feather with bird in my incantation, because when I opened my bag just now in the library, they literally took flight. Dat is geweldig. That sounds brilliant, actually. Thank you. Somehow I don't think the librarian will see it that way. I collect the books and remove the charm myself, except this isn't the first time one of my charms has threatened the peace of the library. Our meet told Madam Scribner they were my books flying around, so she said that if I caused her any more trouble, she'd write to my parents. Perhaps you could get them for me. There are only 5. She won't be suspicious of a new student looking around. Nou, oké. Waarom heeft Amit het eigenlijk verteld? Why did our meet tell Madam Scribner that they were your books? Oh, to be perfectly honest, I don't think he meant any harm. I think he was impressed, bragging on my behalf. Amit spends a lot of time gazing at the stars, but he knows a good charm when he sees one.
Ik I heb wel suppose I tijd. could help if I have the time. Oh, I'd very much appreciate it. One of the books is my diary. I'd rather it not fall into the wrong hands. If you could collect them and bring them to me, I can remove the charm. Dat is goed. Wat ik had gezien is het ook nacht. Dus niemand zal mij in de bibliotheek zien met haar boeken. Maar ga open. I'm going to have to use Daar Patio zie to ik get al to de these eerste. books. Got it. Only 4 more to go. Daar was de eerste. En waar is de tweede? Rebellion. Boekje, boekje, boekje. Boekje, boekje, boekje. Waar ben je? Daar. This must be Cressida's diary. I'd want this back too if I were her. Oh, hier. Ik kan gewoon een dagboek lezen. Today was a good day. Dancing to carrots splashed whatever ridiculous concussion. He was creating all of my perfectly stewed silverlight. Had to empty my entire calendar and start all over again. He's, ja. Dit is gewoon het dagboek. Laat ik maar niet verder lezen, want ik denk dat ze dat niet heel geprijsd heeft. En daar is nog een boek. Oh. Dat was gewoon een flowcard page. Rebellion. Oké, waar zijn... Daar. En waar is haar laatste boek? Rebellion. Hier heb ik een mooi overzicht. Waar is dat boek? Waar vliegt dat ding? Nou, Cressida, je hebt het wel heel goed gemaakt. Waarschijnlijk is dat boek gewoon een stappertje met mij aan het spelen. Boekje, boekje, boekje. Misschien hier. Waar is dat boek nou van haar? Oké, waarschijnlijk niet hier, de restricted section. Ik kan hem echt niet vinden. Rebellion. Oh, daar. Dankjewel. That's the last book. Now to take them back to Cressida. Ja, maar ik kan niet van het trap springen. Hier wel. Nou, Cressida heeft terug ons boek hoor. Zo, ik heb het open. Ik denk dat mijn poppetje soms wel een beetje moeite heeft met deuren openen. Hello, Cressida. I collected your books, including your diary. Oh, what a relief. Thank you. I'll happily take the heavy lot off your hands now. Misschien een prijs om jouw dagboek geheim te houden. Ik heb best veel moeite ingestoken om het te vinden. Unless you want your classmates to know how you really feel about them, you might reward me for my time. Oh, you're not at all who I thought you to be. Het was een grapje, ze was boos. I wouldn't do that to you, Cressida. I'm only trying to teach you to be a little more careful. Well, lesson learned. I certainly won't be practicing any charms in the library again anytime soon. Now, to work out where I went wrong.
Perhaps I should start brushing up on my Latin. Goed idee. Thank goodness some people are trying. Oh, wij hebben ook echt niet in jouw dagboek gelezen. Nee, echt niet. Nee. Maar hier had ik nog een nieuw wandhendel. En deze is best cool. Maar ik vind die gouden voor mij ook wel mooi. En dan kan ik voor die gaan. Nou, hier ga ik maar wachten. Voor de volgende die mijn hulp nodig heeft. En hier is de volgende die mijn hulp nodig heeft. Hello. I don't believe we've met. Oh, hello. I'm Lenora. Pardon me if I seem a little distracted at the moment. Everyone thinks I'm utterly balmy. Samantha thinks I'm potty. But it's this painting. I never noticed it before. If I know Hogwarts, and I do, an empty frame doesn't appear for no reason. There's something more to this. Oké. Misschien moet ik even gaan kijken. Maar zijn er hier andere schilderijen? Want volgens mij heb ik een paar gezien. Are there other empty paintings like this around the school? Yes, a few. This entire place is somewhat of a riddle, to be honest. If I can work out the riddle of this one, I'll know what to do with all of them. As good a place as any to begin. Ik ga even kijken. If I have the time, I may look. Could be intriguing. I've been racking my brains long enough. I hope you'll have better luck than I have. Dat hoop ik ook. Do come and find me if you stumble on something illuminating that solves the mystery. Hoe ga ik deze aankrijgen? Laten we maar even al mijn sprookjes proberen. Nee, deze mag ik niet gebruiken hier. Repairing. Ook niet Incendio. Lumos. Oh, That spot must be a clue. I should look around in case it's nearby. ik had die al gezien. En dat is gewoon hier. This looks like the location from the painting. Let's get you back to your frame, little moth. We hebben hem gewoon al. Ik denk dat we gewoon al puzzel hebben opgelost. Hier. I knew there was a connection. I should tell Lenora that I Oh, solved the dat puzzle viel with the uit empty beetje. frame. Dankjewel. Lenora. Hier ben ik. Lenora, I solved the mystery of that painting. You did? How? Ik heb het gewoon. Ik heb gewoon. I found the location depicted in the painting, and then I cast Lumos to guide a moth back to the frame. Ja, All dat. very logical, I suppose. Pity I was so close to solving it. You have a knack for solving riddles. Matthew's good at that too. So is Nate, although he does tend to over-explain. Well, I'm glad someone figured it out. Alsjeblieft. The moth! Ja, dat je zeker moeten zien. Maar nu wou ik nog even gaan kijken of meer mensen mij hulp nodig hadden in het kasteel. Hello, were you calling me? I was, yes. Thought you might be interested in joining me for a bit of an adventure. Zeker. Following a treasure map to be precise. Slight respite from battling the odd troll, I should think. Asked Poppy if she'd be interested as well, but couldn't drag her away from her puff scheme. I found 2 maps lying about, both leading to locations around Hogwarts. Care to have a look at one? Zeker. Following a Hogwarts treasure map. Count me in. Wonderful. Hogwarts fascinates me. You can keep whatever treasure lies at the end of your map. I'll be satisfied just knowing where it leads. Dankjewel. Very well. I shall take a look if I can find the time. Fair enough. Meet me back here if you find anything. Waar is dit? Oh, wacht. Ik weet wat het is. Dit is bij het klaslokaal van professor Hackett. Waar het leuke muziekje altijd afspeelt. En hier, dit was in een van de tuinen. En hier is ook ergens.
Zo achterin de wc's. Nee. Revelio. Maar ik moet nu de eerste clue vinden. Is die hier? Ik moet die eerste clue vinden van zijn schatkaart. Maar volgens mij is dit wel. Oh. You know, there is such a thing as trying too hard. Wacht eens even. Hier, Revelio. Ik ben echt niet. Dat zo moeilijk kan het toch niet zijn? Oh, ik heb gewoon chocolate gegooid. Heb plezier ermee. Nog een kistje. Ik weet echt niet. Brattleby must have nearly wet himself through every single cross wanted apple. Dat denk ik ook. Ik weet echt niet. Revelio. Confringo. Misschien dat. Nee, Revelio. ik zou het echt niet weten. Ik zou het echt niet weten. Maar ik kan met Madame Kogawa, dus ik kan mijn Ecclesias leren. En dan moet ik gewoon 5 ballonnen poppen boven Hogsmeade station en 5 boven Quidditch pitch. Dus dat kan ik wel even doen. Ik moet toch dichtbij ben komen, maar meteen naar de Quidditch pitch. En daar kan ik dan 5 ballonnen poppen met mijn bezemstil Don't waarschijnlijk. get too cocky simply because you had one victory over Salad. He never backs down from the fight. Hou op, Ominous. Oké. Ik ga nu naar de Quidditch pitch en nog 5 ballonnen poppen met mijn bezemstil. En dan nog 5 boven Hogsmeade station. En ik ga nu naar de Quidditch pitch. En hier zullen de ballonnen zijn. Hier is ballon 1. En hier zo is ballon 2. Dan is hierboven ballon 3. Ballon 3. Ballon 4. En daar is ballon 5. Die hebben we gedaan. En dan ga ik nu naar Hogsmeade station. En de laatste nog te poppen. En hier ben ik bij Hogsmeade station. En ik ga de laatste ballonnen poppen. En dan krijg ik een nieuwe spreuk toegediend van Madame Kogawa. En ik vind het wel echt leuk om op mijn bezem stil te vliegen hoor. Kijk hoe cool dit eruit ziet. Het is niet niks. En was het wel goede 600 munten. En nu wil ik ook nog even het gaan onderzoeken hier. In Hogsmeade station, want ik zag dat ik hier nog een paar dingen kon kopen. En No, I swear I won't be wasting your time. And I'm quite probably on oh, en hier zie ik nog een wildkaart page. Dankjewel. Hogsmeade station ticket office. Nou, Oh, it's a nippler! Be sharp. Stole from me. He did not by a nippler. What's that? oké, en hier had ik nog een meneer waar ik wat van kon kopen. Hello, do you have anything for sale? That I do, but what's a student like yourself doing out here? Got yourself lost, did you? Nee. Ik vind het leuk om Just exploring the countryside a bit. Aye. dat. Nice to break the routine now and then. Bit of a wanderer myself, in fact. The name's Leopold Babcock, and I am indeed here to sell. Now, for someone like
yourself who is also prone to wander, I cannot understate the importance of keeping some Wiggenweld potion on hand. Zeker. I wouldn't dare set foot in a place like the Forbidden Forest without a steady supply. What do you say, my young friend? A measure of safety for the path ahead? Something to consider. Thank you for your help, Mr. Babcock. Aye, let me know if you see something you like. Oké. Mag ik And what do you have for ja, sale? dat. Ik kan je wat Wickenwald potions kopen. Thank you for your patronage. That's been a pleasure. Dankjewel. En nu ga ik nog even snel naar Madame Kogawa om de Glacier-spreuk te leren. En hier ben ik alweer. En hier is volgens mij het kantoortje van Madame Kogawa. How did you get on with those tasks? Goed. Madam Kogawa, I completed the list of tasks you assigned. Wonderful. I trust you became more familiar with your broom through the process? Ja. Yes, Professor. That's good to hear. Keep it up, and perhaps one day you'll have a spot on the Quidditch team. If Black ever permits Quidditch again. Well, with those tasks out of the way, let us get started. Glacius, Oké. pay attention to your wand work. Dit is een moeilijke spreuk, maar die kunnen we doen. Want tot nu toe hebben we alle spreuken succesvol geleerd. En deze is ook geleerd. Glacius. Well done. I recommend. Ik doe Glacius voor Accio. En dan ook Accio. Ja, hier is het. Ik heb geen idee waarom ik hier Incendio heb lopen staan. Zo. Is your new spell here in my office? Oké. There you go. Oh! Get him on. Gaat hij lekker? Zal ik je even opwarmen? Oh! Het geeft gewoon een explosie. I think it's learned its lesson, but do continue. Kinesthesia is a powerful learning tool. Glacius en Confringo en het geeft gewoon ontploffing. Hier hebben we nog een brief. En nog een gratis kistje. Oh, ik kan geen meer. Ik heb gewoon 25 Wickenwald potions. Hier kan ik met hem ook nog wat doen. What are you doing out here? Challenging you to a game of Summoner's Court. I think it's time you faced a real opponent. Outside of Ronan's little lesson in Charms class, Summoner's Court isn't just a game. It's a battle of skill. A test of a witch or wizard's mettle. What say? Ik wou niet heel nuttig zijn, maar ik heb jou nog verslagen in Crosswatch. En Sebastian had je ook bijna verslagen in de wedstrijd against the Dark Arts. Maar oké, ik wil jou wel zien verliezen. Brilliant! Summoner's Court. The ever-changing game. Hier, Liende, jij hebt zoveel punten, nu ben Nothing to ik. it. Ja, Accio. Hier. Ik heb 50 punten. That was one for the ages. All in the wrist. Oké, niet zo grote mond. Hier, kijk. I'll let you Jij have hebt that 100 one. punten en ik heb 100 punten. Ja, ik kan het kaart tegen dat ding aan. Jij maakt gisteren uit vakantie, Liende. Of toch niet? Ik haat jou, Didn't think you were Liende. a match for me. Wait, did I win? I won. Jij kon dat stomme ding uitknallen. Maar Liende, ik kan je volgens mij nog... Hier, kijk. Oh. We should have bet a few galleons on that round. Care to go again? Niet nu.
Another time, perhaps. Can't say I blame you. Perhaps come back when you're a bit more prepared to beat someone of my skill. Hou je mond. Ik heb je nog verslagen in crossroads. Volgende keer kom ik terug wel met mijn crossroads pakje. Dan kan ik nog een lekker in je schoenen schuiven. Gewoon leuk. Lekker koud aan de voeten, hè? Zo. Maar hierbij sluit ik wel deze aflevering af. Als je het een leuke video vond, klik dan op een like en abonneer op mijn kanaal. En dan gaan we de volgende keer zeker door met Hogwarts Legacy.